is Pieter Paulus van der Houven. Ik ben geboren in Den Haag op 8 juli 1920. De violen in ons familiewapen geven aan dat er in het verleden enige verbondenheid moet zijn geweest met muziek. Misschien was de schildknaap die ooit door Floris V tot ridder werd geslagen een gewezen minstreel, wie zal het zeggen. Zeker is dat mijn vader en moeder elkaar hebben leren kennen toen ze samen in een koor zongen. En zij kregen uiteindelijk 4 kinderen en als eerste Willy. In het begin van haar huwelijk was mijn moeder veel alleen en wilde daarom een papegaai kopen. Niet doen, zei mijn vader. Dat gekrijs is niet om aan te horen. Waarom neem je geen mandoline? Nou, geef me dan maar een piano, was het antwoord. En zo is het gekomen dat er bij ons altijd een piano in huis was. In 1933 kreeg ik mijn eerste pianolessen van een nichtje. Wij hadden sowieso een muzikale familie, want ook mijn jongste broer Frank heeft van Bob en mij en vooral zelf uitstekend piano leren spelen. Bob, mijn 5 jaar jongere broer, zong op zeer vroege leeftijd en jodelde in de achtertuin. In de oorlog kwam er tijdelijk een pianola bij, compleet met rollen, waarvan 1 met erop de Rhapsodie van Liszt. Ja, dan was de grap altijd dat als er bezoek kwam, dan zeiden zijn ouders van, nou Bob, laat eens horen wat je kunt aan onze gasten. En dan ging papa achter de pianola zitten en begon op die pedalen te drukken, waardoor die pianola ging lopen. En maakte dan bewegingen alsof hij vreselijk moeilijk muziek zat te spelen. En het bezoek was dan helemaal onder de indruk. Oh, wat kan die jongen spelen, hè? Fantastisch, ja. Die pianola was van een ondergedoken familie en ging later weer terug. Bob had voor 9 gulden een klarinet gekocht. We moesten wel eerst de partij zegelak wegboren, waarmee de vorige eigenaar gemakshalve het octaafgat had afgesloten. Na wat instructies van Kik van Helden in Sanssouci, een zaaltje op de Regentesselaan, en minstens 4 dagen op zolder oefenen met veel gepiep, want hij had praktisch gesproken nog nooit een klarinet in handen gehad, kwam hij naar beneden en speelde feilloos Lady Be Good. Bob en ik hebben heel wat afgerammeld op piano en pianola tegelijk. Een huis vol lawaai dus, om de latere repetities compleet met bas, drums, gitaar en klarinet niet te vergeten. In een brief van de aangrenzende buren over gehoorigheid werd niet voor niets de klarinet aangeduid als die zenuwvretende fluit. Ja, en daarbij moet je dan ook nog eens de duizenden toonladders optellen van Willy, mijn 2,5 jaar oudere zus. Zij studeerde aan het Haags Conservatorium en behaalde daar het diploma. Haar leraar was de zeer bekende muziekpedagoog en componist Leon Ortel. Wij hadden makkelijke ouders, alles scheen te kunnen en te mogen, hoewel mijn vader recht onder onze muzikale prestaties zijn winkelbedrijf had. De eerste jazzmuziek speelde Piet in 1936 op bijeenkomsten en feestavondjes van de schoolclub. Toen hij op een avond als finale op het grote en bijna heilige pijporgel de Tiger Rag produceerde en toevallig kort daarna tijdens het gebed een orgelpijp op het hoofd van de scheikundelerares viel, werd hij naar huis gestuurd en geroyeerd als lid van de schoolclub. Bij een klasgenoot thuis ging ik, om wat indruk te maken, achter de piano zitten en speelde The Isle of Capri. Dat kan niet, zei Henk Kervezee. Dat nummer is gloednieuw. En ik had er een muziekvriendje bij. Samen met Henk Kervezee richtte Piet de Dixieland 5 op en werd er opgetreden op kleine feestjes en dansmiddagen. Henk op drums, Wim van Cordenoort op gitaar en voor Bob van Oven werd er per repetitie of evenement een bas bij Stuber, de vioolbouwer, gehuurd. Ook broer Bob was na zijn feilloze Lady Be Good goed om mee te doen met klarinet en zang en op te treden in het Westbroekpark. Later veranderde de naam in Boogie Woogie 5. 10 mei 1940. De Duitse invasie kwam in de nacht van mijn laatste schooldag voor het eindexamen. De bezetters verboden de Engelse taal. Stop op verkeersborden werd halt. Engelse teksten in liedjes werden verboden en ga zo maar door. Onze naam werd in armoede omgezet in Boogie Woogie Quintet.
Henk Kervezee, drummer in de eerste band, schreef prachtige Nederlandse teksten op bestaande muziek en op songs die we via onze illegale radio's vanuit Engeland hoorden. Langs de Zuidzeestranden, op de wijs van Magic is the Moonlight en het Boogie Woogie ventje op de wijs van You Made Me Love You en vele meer. Ik kan een fijntje, hij speelt ook in een bandje, het is een boogie woogie ventje. Ik kan een fijntje, hij heeft me vaak bezongen en aan mijn hand gedongen. Hij koopt ook bloemen voor me en vaak parfum. En als ik hem dan toelach, dan is hij in zijn hum. Hij is een slinger, vandaar de goeie slinger, een boogie woogie slinger. Hij is mijn ideaal, niet banaal, joviaal en muzikaal. Wanneer hij kust, dan kust hij hevig. Zijn boogie woogie aanslag is zeer stevig. Hij is juist het ventje voor mij. Ze gingen erin als koek en brachten veel succes, vooral ook voor onze zangeres Boep Lammers. Amicitia, Bulgi Studio, Grote Zaal Dierentuin, Diligentia en vele kleinere zaaltjes in Den Haag. We deden ze allemaal. In 1942 was de band vaak in de GTB-studio, het geluidstechnisch bureau van G. Bakker. Daar werd ook flink geëxperimenteerd. In stijl. It's a funny little song. Now when I tell you to hold it, I don't want you to move a thing. And when I tell you to get it, I want you to boogie woogie. Hold it. Now boogie woogie. En er werd geëxperimenteerd met andere instrumenten, zoals Hammond-orgel. En natuurlijk werd er gejamd. In het begin van de oorlog maakte het Boogie Woogie Quintet tijdens optredens een tweetal invallen mee. De Charleston-jagers, voorheen Charleston Chasers, nodigden de band een keer uit naar Bussum voor een om-en-om optreden. Vlak voor het einde deed de SD een inval. De pianist van de Charleston Chasers draaide in het gevang en het Boogie Woogie Quintet kon maar net via een achteruitgang hardlopend ontsnappen met alle zware geluidsapparatuur en instrumenten op de nek. Bij het laatste optreden van Boep Lammers, voordat zij naar Aalten in de Achterhoek vertrok, zong zij in het Engels You Are My Sunshine, met daarachteraan een leuke, zeer toepasselijke Nederlandse tekst. Ik ga het smeren, evacueren. Ik ga hier heel erg ver vandaan. Dat was wel gevaarlijk, maar het werd met stampend applaus beloond. En dus hier zo de plaatjes, hè? Ja. En dit is dan nummertje 1. Kilaueas. Uiteindelijk werd de naam en de muziek te gevaarlijk en schakelde het Boogie Woogie Quintet over naar Hawaiiaanse muziek. Met jou alleen kan ik gelukkig zijn bij maneschijn. Met jou alleen te zijn is wonderschoon. Prachtig mooie droom. Een nogal spannend optreden waar, naar ik later hoorde, ook mijn moeder bij aanwezig was, vond plaats in het Spergebied in Scheveningen. Omgeven door tankgrachten in de Moulin Rouge hadden we weer een overvolle bak. Deze keer met zang van de Samoa-meisjes. Het was een geweldige happening, maar vlak voor het einde was alles omsingeld. Wij konden geen kant op. Belastingcontrole, zedenpolitie, WA, noem maar op. Nou, wij waren natuurlijk geen lid van de cultuurkamer en ik moest mij de volgende dag melden op het plein bij de SD.
Ze waren erin geïnteresseerd hoe wij zoveel mensen bij elkaar konden krijgen zonder advertenties. Bovendien wilden zij de namen weten van de zangeressen. Maar ja, die meisjes zaten in het publiek en hadden gevraagd of ze ook iets mochten zingen. De band werd door de kantonrechter veroordeeld tot 10 gulden boete per persoon. De snelle opkomst van het swingende Hawaïaanse repertoire werd ingegeven door het verbod op jazzmuziek. De Duitse bezetting voedde het verlangen naar onbereikbare oorden. In verschillende bandformaties en Hawaïaanse stijl werd daarin voorzien. Zoals met de Flamingo's, maar ook met wisselende bezettingen in bands als de Kilauea's of de Pukopaka's. Al met het Boogie Woogie Quintet was er een gastoptreden met Koen van Nassau op vibrafoon geweest. En misschien was dat aanleiding voor Piet om vibrafoon te leren spelen. Omdat het zo'n mooie combi was met de Hawaïaanse gitaar en Bobse klarinet. Hiervoor werd eerst een vibrafoon ingehuurd, maar uiteindelijk kocht Piet in 1943 een Liddy en Ludwig vibrafoon uit Springfield, Indiana, USA met smalle toetsen. Ja, ook de motor van de vibrafoon was Amerikaans en geschikt voor 110 volt. Papa heeft toen de motor opnieuw laten omwinden en geschikt gemaakt voor 220 volt. Dat is niet helemaal goed gegaan. Je moest de motor soms een zetje geven om hem van start te laten gaan. Papa is hier helaas nooit geweest, want toen was hij al overleden. Maar zijn instrumenten die prijken hier en ja, soms dan komt er een saxofonist hier wat inspelen. En dan zeg ik, nou, als je die van mijn vader wilt proberen, dan ben je van harte welkom. En dan wordt die wel eens even eruit gehaald. Je ziet nog de tandafdrukken van papa op het riet. Het schijnt dat de klarinet veel moeilijker is dan een saxofoon, heb ik gehoord van papa. Dus toen hij die helemaal in de vingers had, toen is hij de saxofoon gaan proberen. En ja, dat is toch wel altijd zijn belangrijkste instrument gebleven. In 1944 kwamen er steeds meer razzia's op straat en controles op het kantoor waar Piet werkte. Via Engelse radioberichten wisten zij dat heel spoedig een landing vanuit Engeland stond te gebeuren. Het was een mooie zomer en Piet was gevraagd om op zondagmiddagen bij Jan Hofmeester in Amsterdam vibrafoon te spelen. Hij nam ontslag bij het bedrijfschap waar hij werkte, dook onder in een zeilboot op de Kaag en speelde iedere zondag bij Hofmeester samen met Beb Rowold van de Skymasters. Meisje met je bruine ogen. Na enkele weken werd om Boogie Woogie op de piano gevraagd. Dat sloeg goed aan, maar het leidde op den duur tot een overvolle zaal, plus een lange rij wachtende buiten. De eigenaar en ook Jan Hofmeester werden bang voor controle en zeiden dat het voor ieders bestwil was dat het moest stoppen. Nou, jammer dan. In a little honky-tonky village in Texas, there's a guy who plays the best piano by far. He can play piano any way that you like. Het laatste jaar van de oorlog was er aan alles tekort en er was honger. Bob was ineens weg met zijn boezemvriendje Loek Tangel. Loek had tot dan toe regelmatig voor de elektronische versterking gezorgd. GBT, Geluidsbureau Tangel, noemden we hem. De vrede kwam, maar van Bob en Loek geen spoor en we maakten ons zorgen. Maar ineens met eigen sleutel kwam hij weer thuis, als Canadees en als Michelin-mannetje. Hij had zich als oorlogsvrijwilliger aangemeld en in het leger genoeg eten gehad. Han de Willigen was de leider van de Maui Islanders, met onder andere Koen van Nassau op vibrafoon en Eddie Doornbos op gitaar. Na de bevrijding nam Han de Willigen in een nieuw swingcombo de gebroeders van der Houven mee naar België en trad de band in 1946 op als de Maui Islanders. De band bestond uit Han de Willigen Hawaïaanse gitaar, Bob klarinet en zang, Piet piano en vibrafoon,
Piet Kakebeke bas en Eddie Doornbos gitaar. Wim Beck bleef maar een korte periode bij de band en speelde ukulele. Eerst voor Britse militairen in Antwerpen en daarna in Brussel in het Officers Leave Center. Daar werd toen volop leven in de brouwerij gebracht door de Amerikanen. In Brussel werden ook een aantal plaatopnamen gemaakt voor Decca met de Belgische producer Jack Kluger. Er zijn meerdere uitstapjes gemaakt. Naar Frankrijk en bijvoorbeeld naar Luxemburg, waar ze voor de geallieerde staf speelden in verband met de begrafenis van generaal Patton. En naar Tsjechoslowakije, naar Praag. Ja, op een gegeven moment hebben ze eindelijk een goed contract in Praag gekregen. Want ze vonden in België dat ze daar veel te weinig verdienden. En dus eindelijk werd dat leuk. En hadden ze daar een hele tijd gewerkt. Maar ook voor het eerst van hun leven gespaard. Maar ja, toen kwamen plotseling daar de wisseling van de regering. En die werd communistisch. En bleef er nog maar één ding over. Dat is zo snel mogelijk het land verlaten. Proberen nog een plek op een trein te krijgen om eruit te komen. Ze hadden alleen één probleem. Ze mochten geen geld meenemen. En dus toen gingen ze overleggen en bedenken van hoe doen we dit. Nou, een deel gingen ze wel verstoppen en zo. Maar we gaan ook gewoon heel veel spullen kopen. Want dat mogen we wel meenemen. En schaatsen, dat was een leuk product in Tsjechoslowakije. Ze hadden dus uiteindelijk 4 paar schaatsen gekocht. Verder hebben ze geld ook nog wel als geld gesmokkeld. En aan elkaar doorgegeven terwijl ze op die trein zaten. En ze zagen dat er een controle aankwam. En dat is allemaal goed afgelopen, gelukkig. Vervolgens gingen ze naar Duitsland, waar ze op de Wetzlar Airbase van de Amerikaanse luchtmacht vlakbij Kassel begonnen. Deze optredens waren zo succesvol en de toekomst zag er zo rooskleurig uit dat de groep besloot om in Duitsland te blijven. De Maui Islanders veranderden van samenstelling en de band werd vernieuwd met Leo Linscheer op gitaar en zangeres Joukje Riemersma. You're much too marvelous for words like glorious, glamorous, and there'll stand by amorous. It's Ook was de band iedere zondag om 1 uur op primetime live in een radioprogramma van de EFN te beluisteren. Presentator Corey doopte daar de Maoris om tot Mad Monsters en kondigde altijd aan met That terrific Dutch combo from American Forces Network presenting mad melodies in the monster manner. De floorshows in de Officers Messes waren behoorlijk wild. Soms lagen er mensen op de grond uit gekkigheid. En 1 keer was er een man die wilde met een metalen lepel op de vibrafoontoetsen slaan. Maar dat ging mijn vader toch echt te ver. Alleen met de mallets mocht je op de vibrafoon spelen. Papa vertelde ook dat er vaak verzoekjes waren uit het publiek om een bepaalde nummers te spelen. En als de band dan daar geen zin in had, dan was er ook een goede oplossing voor. Hij ging dan mee in de gedachten van de aanvrager en zei: "Oh ja, dat nummer, dat ken ik, dat gaat toch zo?" Nee, zei de aanvrager, zo gaat dat niet. Waarop hij dan zei: "Oh, maar dan ken ik het niet." En droop de aanvrager af, maar wel met het idee dat het toch geprobeerd was. Meerdere
Topartiesten werden door de Mad Monsters muzikaal ondersteund. Zoals bijvoorbeeld The Mary Macs, de jazz-trompetist Dizzy Gillespie, de mondharmonica-virtuoos Larry Adler, Caterina Valente en Danny Kaye was ooit gast in het programma Presenting Parson. Dat vanwege de prominente gast met live publiek vanuit de Palm Garden in Frankfurt werd uitgezonden. Het publiek ging helemaal uit zijn dak. En naderhand kregen ze een persoonlijk telefoontje van de hertogin van Kent namens de Britse koninklijke familie met speciale waardering voor de show. De naam Van der Houven was niet handig voor de Amerikaanse connecties en dus werden er artiestennamen bedacht en werd het Peter en Bobby Howard. Na het optreden samen met Danny Kaye was dat natuurlijk een prachtig affiche voor meer optredens. Take your ladder, Miss Smith. Yes, sir. You're typing better, Miss Smith. You know best, sir. A little closer, my dear. But I can hear from here. Back to business, Miss Smith. Yes, sir. Just right, my dear Mr. Brown. Got it. What's his address in town? I forgot it. Why, that's a lovely perfume. They call it two in a room. Back to business, Miss Smith. Yes, sir. Dear Mr. Brown, in regard to that stuff. In 1950 reisden ze, nu als Mad Monsters, nogmaals naar Tsjechoslowakije en Oostenrijk. En uiteindelijk weer terug naar Nederland, waar eind 1951 werd opgetreden in live radio-uitzendingen van de VARA en er bovendien weer een paar platen werden opgenomen. Hey, hey, good looking. What you got cooking? How's about cooking something up with me? Hey, Daarna vertrok de band naar Duitsland, naar Wiesbaden, om weer voor de Amerikanen op te treden. Er werd veel gereisd. En getrouwd zijn echtgenotes Will en Letty veel meegegaan. Eerst in diverse hotelletjes en pensions of bij mensen thuis waar een kamer werd gehuurd. En later samen met dochters Ingrid van Piet en Wil en Letteke van Bob en Letty. Er was veel vrije tijd overdag, want er werd voornamelijk 's avonds opgetreden en er werd van alles ondernomen. Ingrid en Letteke kregen de volle aandacht van de andere bandleden. Marie, oh Marie, the dawn is bright. Just wait for me, Marie. Oh, girl of my dreams, I want you. I'm in to far. Have a little faith, the heart is here. Tra la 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 la. There I go crying again. Eén keer had Piet een kamer gehuurd die achter de slaapkamer van de eigenaar van de woning lag. Dat betekende dat in de late uurtjes na een optreden er heel zachtjes door de slaapkamer van de huisbaas geslopen moest worden. Uiteindelijk werden al die kamers en hotels vermoeiend en vonden ze vastere woongelegenheid in Heidelberg en later in Garmisch-Partenkirchen. Time now for a holiday in Bavaria. Dit is het Eibzee-hotel, waar ik als klein kindje heb gewoond toen ik 5 was ik. En we hadden een kamer, een grote kamer met een erker. En alleen op zaterdagavond, als de film draaide en papa speelde. En dan mocht ik mijn mooie roze jurk aan met een petticoat en lakschoenen. En dan voelde ik me net een klein prinsesje. En dan stond ik hier buiten en dan hoorde ik papa binnen spelen. Fly me to the moon and let me roam among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In de lente van 1950 namen de Mad Monsters in Frankfurt een paar platen op voor het Amerikaanse label Empire. Voor deze platen gebruikten ze voor het eerst de naam Empire Quintet. De platen werden in Amerika goed ontvangen en grif verkocht. In 1953 kreeg Han de Willigen een baan aangeboden en stopte met de band.
En dat was het einde van de sound van Hawaiiaanse gitaar met klarinet en vibrafoon, die lang uniek was geweest in Europa. De andere bandleden besloten door te gaan, onder leiding van Leo Linscheer en onder de naam Empire Quintet. Eind 1954 stopte Piet ook met de optredens in Duitsland en is met zijn gezin weer teruggegaan naar Den Haag. Met een opgroeiend kind werd het belangrijk dat er een vaste woonlocatie moest komen. Bovendien was er een babyopkomst en in 1955 werd Peter Paul geboren. Piet ging vervolgens in een kantoorbaan aan het werk. Bob, Letty en Letteken bleven en verhuisden naderhand naar de Green Arrow Inn in Garmisch-Partenkirchen, waar in 1957 Bob Junior is geboren. Vaak ging Bob Senior met Bob Junior op de fiets naar de PX, de Amerikaanse winkel, waar je van alles met speciaal geld kon kopen. De Green Arrow Inn was een hotel waar veel in Duitsland gelegerde Amerikanen even op vakantie gingen en de avonden werden gevuld met dansmuziek van het Empire Quintet. Today, you've been on a holiday in Bavaria, coming to you from the Rose Room of the Partenkirchenerhof, right here in Garmisch. Ik denk dat ik toch al een jaar of 6 was, dus begin jaren 60 zo'n beetje, dat ik voor het eerst mocht gaan kijken in de coulissen naar het optreden van het Empire Quintet. En ik kan me nog goed herinneren hoe magisch het was als die zong en als die klarinet speelde. My love is ever you, my love, now. En vooral die saxofoon, die gaf zo'n ongelofelijke sfeer. Ik vond hem ook echt een geweldige saxofonist. Met een geweldige toon in zijn instrument. Ja, ik kan me ook de andere bandleden natuurlijk van het Empire Quintet nog wel herinneren. Maar wat het meeste indruk heeft gemaakt is Sjors Martens. Die was zo'n vrolijke jongen, zo'n leuke vent. Waar je dat nooit van had verwacht. Maar hij heeft op jonge leeftijd, in 1963, zelfmoord gepleegd. En ik zal van mijn leven niet vergeten dat mijn vader me meenam naar de rouwkapel. En ik zag hem liggen in die zinken tijl waarin mijn ouders hem hadden moeten opbaren omdat er geen kist beschikbaar was. Het was natuurlijk mooi gecamoufleerd met bloemen en zo. En terwijl ik bij het lichaam van Sjors stond, kwam zijn moeder binnen. En ja, dat verdriet van die vrouw, dat ging door merg en been. Dat vergeet je je leven lang niet meer. En ja, de aanleiding schijnt geweest te zijn dat zijn vriendin bij hem was weggegaan. En dat was de druppel die de emmer deed overlopen. Veel zangeressen passeerden de revue. Sunny Day, Getty Koopman en uiteraard Joukje Riemersma uit Nederland. Maar ook de Belgische Arlie Day en de Engelse Marina Douglas. Er werden nieuwe vriendschapsbanden gesmeed met onder andere het Atlantic Quintet van Henny Frowijn. Maar in 1965 stopte de band en gingen Bob van der Houven, Leo Linscheer en Piet Kakebeke na een avontuur van 20 jaar terug naar Den Haag. In Den Haag werd door Piet van der Houven vanaf 1956 toch ook weer muziek gemaakt. Met de band Mena Moria Minstrels en met Rudy Wairata trad hij in het hele land op voor het Nederlandse leger en deed mee aan een aantal plaatopnamen. Liedjes als Potong Paddy en Laju Laju waren door Rudy Wairata een Ambonese aanvulling op de Hawaiiaanse liedjes. Naast Rudy Wairata horen we in dit programma de instrumenten van vibrafonist Piet van der Houven,
bassist Jack Salacori, de gitaristen Charles en Dick Davids en de solostem van Al Mignon. En ook met de Amboina Serenaders, met zang van onder andere Joyce Aubrey, waren er radioopnames en optredens. Dat betekende dat Piet overdag op kantoor werkte en 's avonds vaak tot laat moest optreden. In de jaren 50 kwam er veel kunststof in de kleding terecht. En met het energieke spel van mijn vader raakte zijn kleding behoorlijk statisch geladen. Het is meermaals voorgekomen bij de thuiskomstkus met mijn moeder dat er een fikse vonk ineens oversprong. Na een paar keer dat te hebben meegemaakt, ging hij zich maar ontladen aan het behang. In 1958 werkte Piet samen met Peter Schilperoort en werd er Benny Goodman-achtige muziek gemaakt op diverse Nederlandse marinebases. Jaren later zei Peter Schilperoort bij ontmoetingen: dat was het leukste bandje dat ik ooit had. Bij plaatopnamen speelde Piet mee bij nummers als bijvoorbeeld Piove en Les Soignons. Een heel bijzondere herinnering bewaarde Piet aan een optreden met het Metropoolorkest onder leiding van Dolf van der Linden. Met Kees Verschoor op klarinet en hij zelf op vibrafoon waren zij solisten in een arrangement van Pie Scheffer genaamd The Benny Goodman Story. Later zou vanuit Utrecht het programma nogmaals live op tv worden uitgezonden door de NCRV. Om deel te nemen aan de Benny Goodman Story kreeg Piet een complete partituur voorgeschoteld. Samen met zus Willy werd dat uitgezocht, zodat Piet in ieder geval de akkoorden kende. Willy heeft jarenlang pianoles gegeven, maar is niet gaan optreden. Maar broer Frank heeft nog in zijn studententijd een bandje gehad, de Dixie Kids, en zelfs een paar plaatopnamen gemaakt. Uiteindelijk hield het muziek maken op. Geen snabbels meer, geen optredens. Behalve in de privésfeer. Dan kwamen op de gezelligste privéfeestjes de bandleden bij elkaar en werd er over vroeger gepraat. En natuurlijk werd er gemusiceerd en gedanst. Certified happiness, and I guess all of those things you've always buttered for me. I'd like to see you looking swell. Ik was al 7 jaar toen ik te horen kreeg dat we een vibrafoon in huis hadden. En dat kwam omdat mijn vader een tweedehands piano had gekocht. En hem helemaal had gerepareerd met nieuwe pennen in het klankbord en nieuwe snaren opgezet. En had hem gestemd en hij ging erop spelen. En hij kon er ook op spelen. En heel goed, het was echt niet te geloven. En ik dacht van hoe kan dat nou? En ja, daar kwam het hele verhaal. We hebben toen de vibrafoon opgebouwd en daar kon hij ook op spelen. Ik vond het geweldig gewoon. Ja. Later, na nog een verhuizing, stond de vibrafoon een tijdje in de woonkamer en leerde ik er zelf ook op spelen. En er kwam ook nog een babyvleugel en een Fender Rhodes bij. Genoeg dus om je op uit te leven.
Een hilarisch optreden was er nog op de school van zijn kleinkinderen. Verkleed als de Blues Brothers vielen we erg op tussen de vader Jacob stukjes. Wat resulteerde in een daverend applaus. Vooral voor opa. Grandpa! Maar de feestjes waren geweldig als de hele band weer bij elkaar kwam. Ik kan me nog herinneren dat Henny Vrouwijn dan met zijn bas boven op de auto uit Den Haag naar Heerden kwam. En vanwege de afstand bleef iedereen ook slapen. De avonden met de muziek waren goud. Als papa en oom Bob, Leo Linscher en Henny Vrouwijn hun jazz uit de jaren 50 speelden.